Ja, Miel. We zijn zo, hè. Eindelijk lang moeten wachten, op zak moeten zwiegen, maar eindelijk best wel. Dan komt dit jaar alles aandoen wat biedig gehoord. En dan wil ik onze voorzitter, Richard Wolthuis, hoe is Richard? Naar boven open. Richard, we gaan beginnen. We zullen nog meer eens beginnen met de kettingen. Let op! Goed krijgen, Richard was hem ook de keer doen. Ja, nog de strik door de Groningen. En dan staat ze natuurlijk de scepter. En dan we Larry en Richard af voor de hulp voor de proclamatie. Wat we nu gewoon voorlezen. Mogen even de aandacht geven van de zaal. Krokkel 21 januari 2024. Veer, de president en de wisselraad van 11 van Vassenhoudsvereniging de Krankelaren hebben besloten om Miel de Eerste van de Wal te benoemen als leenheer van Lutterooy, graaf van het Kempje, baron van het Hemelrijk, hertog van de Venerstraat, jeugdprins van de Krankelaren en nog meer en nog meer en nog veel meer. Miel zal regeren uw getrokken Rijk met zijn rechtspraak. Voorlopig ga ik geen aan de baan meer aan. Trommelen is ook een paar weken van de baan. Er is ook even geen tijd voor je Nederlands, maar met de kronkelaar scepter in mijn hand gooi ik voorop aan het kronkelaar langs. Kronkelaar alaaf. Jeugdprins Miel de Eerste. Ja, Miel, dan gaat het maar zo dat de eerste plechtigheden wat ze moest gaan doen, gewoon een paar man de boven houden. Wacht een goede mars als opmars voor de pannenman van Miel. Ja, de pap mag er wel bij, nu zo. Goed. Ik kom een beetje naar voren, want jullie willen me ook zien. Ja, we hadden Daniel,
We willen ook hebben als kronkeleren dat je hier ook zichtbaar zit in het komend seizoen. Samen met Biel, maar ook met Piet. Die was niet steeds. Piet komt het even niet. Want toen zei die kant, kom, zet niet even bij de Pademan neer. Want dat die ook doen. Zo, dat je hier ook herkenbaar zit voor het komend seizoen. Kom je, dat je dit seizoen van ons de Pademan medaille. En Miel, jij die daar ook doen. Miel, en wil ik vragen als eerst de medaille, de padmedaille en de badpotschap. Goed. En natuurlijk ook de manmedaille. En als ze niet bij de manmedaille, bij de man wil ze doen. Ja, Miel, er is nog even wennen, maar ik kan niet zeggen. Over een paar uur zit ze er helemaal in. Natuurlijk ook een puusje bloemen voor de man. Leg je naast toe dat even eens pakken. En als toe dat puus gaat de man scheren. Dat was het goed. Ja, Walter naar de jaren. Gewoon. Want zeker tegenover als we een drinken samen. Gerrit de Butenmars als afmars voor de Pademan van Miel. Anders